Hallo allemaal en welkom weer bij The Division. De vorige keer hebben we alle missies gedaan. Zoals je kunt zien hier op de map. Zijn allemaal voltooid, geen één missie meer te zien. We hebben echter nog niet alles in de Base of Operations unlocked. Dus daar kunnen we nog even naar gaan kijken. En daarbij wil ik jullie ook gewoon laten zien hoe de Base of Operations eruit ziet op het moment dat je hem helemaal hebt vertooid. Dit gaan we doen om alle skills vrij te spelen. Dus het zal zeker de moeite waard zijn. En ik kijk er al een hele tijd naar uit. Maar ik heb telkens gewacht om dit allemaal te voltooien totdat ik het een keer aan jullie kon laten zien. Laten we eerst even wat ammunition pakken. Oké, we beginnen denk ik met de medical wing. Dat is de wing waar we de eerste missie voor hebben gedaan. Dus laten we eens even gaan kijken. Volgens mij kunnen we niet meer met haar praten. Dat is niet van toepassing. Maar hier kunnen we in ieder geval wel voltooien. Door deze kopen, de Disaster Aid. Wat krijgen we allemaal? Heals and cures the user and nearby allies. Revives downed allies within the range. And can overheal beyond maximum health. Dat is altijd handig. And increase canned food in effect duration by 10 seconds. And collect canned food, water, energy bar and soda in the supply line once an hour. Oké, zeker gaaf. Kijk, deze hebben we dus nu helemaal voltooid. Zoals je ziet is dus nu ook alles helemaal up and running. Hier kunnen we nog niet doorheen. Maar ik denk niet dat we daar ooit doorheen zouden kunnen. Kijk, ziet er zeker allemaal gaaf uit. Wat hebben we hier? De Disaster. Ah ja. Dus die hebben we daar net geunlocked. En hier kunnen we dus van alles oppakken mochten we dat nodig hebben. Op naar de volgende. Dat is de Tech Wing. En daar moeten we denk ik nog 2 upgrades voor doen, zo te zien. Oké, kijk eens aan. Ja, nog deze. Dan krijgen we een Tactical Advance. Complete a cover-to-cover move to increase weapon damage by 2% per meter covered for 10 seconds. Oké, dat is op zich best wel sick. Kill hostile with an explosion to increase explosion damage by 40% for 15 seconds. Ik weet niet of ik dat echt ooit ga gebruiken. Increase energy bar effect duration by 5 seconds. Ja, daar moet ik nog een keer in gaan duiken wat je met al die dingen kan doen. Want dat is op zich best wel belangrijk van het gebruiken van energy bars enzovoorts. Oké, volgende. De generators. Wat kunnen we daarbij? Increase the damage and radius of the explosion. And may cause targets to bleed. Oké, the bomb explodes with a non-lethal effect that blinds and disrupts all targets in the range. Dus het is een soort van flashbang. Dat is altijd handig. En wat hebben we hier nog? The bomb explodes automatically when a hostile target is within range. Dat is ook zeker niet verkeerd. And increase the soda consumable effect duration by 10 seconds. Dus zoals ik al zei, daar moet ik nog een keer in gaan duiken. We hebben deze wel helemaal voltooid. Voor degenen die het niet weten. Deze is heel belangrijk. De Special Gear Vendor. Daar kan je al deze blueprints kopen. Maar je moet wel voldoende Phoenix punten hebben. Ik ben daar hartstikke druk voor me mee aan het sparen. Maar hierdoor kan je echt eigenlijk op dit moment een van de beste gear maken in de game. Dus dat is zeer belangrijk. Hier kunnen we niks oppakken, want dat heb ik allemaal al gedaan. En we zien dus dat we hier de Central Heating en de Generators hebben. Dus dit is ook helemaal voltooid. En het ziet er toch allemaal al aardig chic uit. Kunnen deze spullen ook niet pakken? Deze wel, dat is bijzonder. Oké, de laatste plek waar we nog naartoe moeten gaan is volgens mij de support wing. Als het zo heet. Oh, de security wing. Oké, ik zat er helemaal naast. We hebben hier nog wat weapon parts. Heel goed. Laten we eens even kijken wat we hier kunnen upgraden. Juist, oké. We hebben de guard post. Headshot the hostile to pulse them for 10 seconds. Damage multiple hostiles within an explosion to apply 40% more damage from the blast. Oké, dat klinkt best wel overpowered. Increase incendiary bullets effect duration by 10 seconds. And collect incendiary and explosive bullets ammo in the guard post once per hour. Heel goed.
En de laatste, de barracks. Laten we eens even kijken wat we daarbij kunnen upgraden. Als we erop kunnen klikken. Ja, heel goed. Oké, kijk eens aan. Increases damage resistance and speed for the user and nearby allies. En dit is dus echt de beste survive of skill, de master skill die je kan unlocken. Tenminste, die wordt het meest gebruikt en die zorgt er eigenlijk voor dat je veel minder damage binnenkrijgt. En increased X points gained from accolades by 25%. En ik denk dat accolades van die verzamelobjecten zijn, dat weet ik niet zeker. Hier zullen we niet zo heel veel meer aan hebben, aangezien we al level 30 zijn. Maar wie weet dat je later nog meerdere levels omhoog kan gaan. Dat zou zomaar kunnen. Oké, dus die hebben we ook helemaal voltooid. Dan gaan we meteen even kijken wat we allemaal hebben. We hebben dus nu 2 nieuwe slots. En die moeten we natuurlijk wel even gaan indelen. Wat is dit? Kill hostile while moving. Dit is zeker een sterke. En we hebben nogal meerdere goede dingen. Ja, misschien een van deze. Dat als je headshot schiet. Headshot the hostile to have a 50% chance of not consuming the bullet. Die is wel echt heel sterk. Wow, wat? Waarom heeft hij deze nou weer uitgehaald? Hè? Oké. Equip talent. En hier. Ja. Nee, wat? Hij zat nou nog steeds niet op de goede plek. Ja, kijk dan. Even kijken. Moet toch niet zo moeilijk zijn? Nee, we willen deze op deze plek zetten. Oké, nu niet meer aan zitten. Abilities. We hebben dus deze master skin. En die willen we sowieso. Laten we deze ook even bijpakken. Maar deze willen we gaan equippen. En dit kan op zich gewoon zo blijven staan. Wat we ook al een hele tijd hebben. En dat heb ik jullie nooit echt laten zien. Maar misschien wel een goed idee. Ik weet niet precies meer waar het zit eigenlijk. Laten we eens even gaan kijken. Ik moet nog een beetje nog steeds eigenlijk gewend raken aan dit schema. Maar de Intel, ik denk dat dit het is. Dit zijn dus alle beelden. En wacht, dat was eigenlijk niet de bedoeling. Maar die kan ik dus aan jullie laten zien. Dit zijn korte video's. Laten we eens even kijken hoe die eruit zien. Het kan zijn dat ik hier best wel een tijdje mee bezig ben om doorheen te gaan. Maar volgens mij zijn die wel echt heel gaaf. Dus hier gaan we met de eerste. Let's go. Wow, man. Ik zou het echt in mijn broek doen als dat zou gebeuren. Blijkbaar gewoon hele korte, maar gave filmpjes. Dus laten we ze even allemaal doorlopen. Is that it? Oh, no, let me call it in. Dispatch is car 2-4. We have visual on unit 5-5. Looks abandoned, over. Copy that, over. Mother Christ! Shit, they're behind us! Forget it, just go! Now, now! Dispatch, this is car 2-4. We are over... Car 2-4, what's going on out there? Dispatch, this is car 2-4. We are... Get back up! Wat? Dit zijn echt allemaal best wel lompe video's. Niet normaal. What the heck? Wat is het allemaal voor bullshit, man?
gonna catch a fucking... Shit, don't shoot. I want to join up with you guys, I swear. I know things. We'll take him to the captain. See if he sticks. Roger that. On your feet, you. You will regret this. I swear. You there. Hey, give me that! Oh, oké. Het wordt telkens scharig, niet normaal. Soldiers of the Last Man Battalion, this is your commanding officer, Lieutenant Colonel Charles Bliss. There were those among us who were angry when the decision was made to leave us behind. Leave us to die, as some people said. But I looked around at this city, and I saw opportunity. I saw what it had been. And I saw what it could be once again if someone had the guts to fight for it. If there were men willing to go out in the streets and take them back from the degenerates and lowlifes who ruled them now. To do what the cowardly government and its fearful, weak soldiers were too afraid to do. And to cut down all the liars and murderers and thieves who stand in the way of peace. We will not look back. We will not compromise. We will do whatever it takes to ensure a better tomorrow for all those who stand with us. And those who stand against us, may God have mercy on their souls. Bliss out. Tell me we got that. Because God damn it, I'm not doing it a second time. Oké, dat was blijkbaar een soort van leider of zo. Die wel Snowden-plan had. One cut. One cut's gonna make you bleed. But one cut don't kill you. One cut just makes a scar. We're gonna fucking fight him! A deeper cut We're gonna fucking fight him! We're gonna get him! We're gonna... makes you cry. But you can turn that cry into a roar, or you can turn it into a whimper. That's your choice. I can't So take you it! can choose to be a victim, no matter where you at. I can't take Top of the it! penthouse, in a prison cell, or even free. Roaming your own streets again. Complain about the cold, the rats. Complain about who's in charge. Some people want to stay the victim. They want to cry. I'll give you what you want. You want to be the victim? Well, I'll make you one. I'll make you one. Me? I'm gonna take what's mine. They say this disease is a tragedy. They say it's the end of the world. Oh, yeah! This disease is our teacher. Oh, hell yes. Teaching the uniforms that they done. Teaching us to rise up. They taken from us long enough. Now we take from them. Their houses, their cars, their families, their lives. This is our town. And now is our time. Hell yeah! It's our time. We're all in! Let's do this! Oh, yeah! Wipe them out, goddammit! Wauw, wat een gestoorde dude. Niet normaal. Oké, we hebben de eerste 6 video's bekeken. Laten we opgaan naar de virus report. Samples of the original green poison pathogen, the ones we recovered off the currency used as a primary transmission vector, let us take a closer look at the virus's basic genome. What I found was clear evidence the bug had been manufactured. There's genetic material there from a half dozen other pathogens, bolted onto smallpox to make a more efficient killing machine. Oké, interessant. Dit is allemaal ietsje meer technisch. Maar daardoor wordt het verhaal toch wel allemaal een stuk duidelijker. One of the things that makes a virus lethal is adaptation. Rapid mutation makes it harder for antibodies to identify and drugs to kill. What we're seeing in the samples you pulled from the population at the train yard is the degree of genetic drift green poison is already experiencing, and it's significant, which means it'll be that much harder to find a vaccine. Oké, dat ziet er inderdaad niet goed uit. Ondertussen hebben we al een vaccin gevonden, dus dat is goed. Volgens mij tenminste. What you're looking at is the smallpox virus. It normally takes 1 to 2 weeks for it to incubate in a host, and it's not contagious while it's doing so.
Looking at Amherst's notes, it's clear he wanted to change that. To make green poison infectious while it developed, and to speed up that incubation process to make it spread faster. In English, it's more contagious and it reproduces faster. And that's bad. Oké, oftewel het virus kan zich heel snel verspreiden. We've got confirmation that green poison wasn't bred. It was coded. Specifically, he picked up on his buddy Chernenko's research about modifying virus genomes in a virtual space, kicked it up a few notches, and fed the result into an industrial protein replicator. What came out the other end was a working virus, one he could keep tweaking to achieve maximum effect. By which I mean, dead people. Oké, en de laatste hiervan. What you're looking at is the smallpox virus, one of the deadliest pathogens on the planet. For centuries, it did a wonderful job of helping keep the human population in check. But times change, and sometimes Mother Nature needs a hand in improving her creations. Like, say, speeding them up a little bit, making them contagious when they should be quietly incubating in a host, or making them more lethal. I didn't come up with the approach on my own. My friend Vitaly is one of the pioneers in the field, and the idea has been around for years. Genome as data. You see, once we digitized DNA, we made it infinitely mutable. We could do 1,000 virtual variations in the time it used to take to grow a 1 lab grade generation of pathogens. And we could pick the best, most lethal combinations and make them real. That's how you make a killer virus, you see. Mix in genetic code from other diseases, and you move the sliders all the way up on lethality and virulence. The goal was a 90% mortality rate. I'm not sure my green poison is going to quite hit that, but honestly, that's just details. As long as most of humanity goes, the Earth stands a fighting chance. Technically, technology is what's killing the planet. But that's not really the case. It's the greed that drives the technology. But a funny thing happened on the way to $100 genome maps and 3D printed plastic toys. Someone figured out those technologies could be repurposed, modified for the greater good. Me. Now, my virus is going to do what nature's always done. Decide who lives and who dies. And if nature decides I die, then I die. If nothing else, I'll have a lot of company. Natural selection at its finest, helped along by a little unnatural genetic manipulation. It's all data, really. Life's just a method of processing it. The same way I processed the smallpox genome on my laptop. And who's to say that wasn't the plan all along? If, by some miracle, you survive green poison, then nature's decided you deserve to live. The rest of us shouldn't and won't. Godspeed. I'll see you in hell. Wauw, daarbij werd het opeens een stuk duidelijker. Wel een bizarre gedachtegang, dat is één ding dat het zeker is. Oké, op naar de laatste 4 filmpjes. Wow, man, ze zijn echt super bruut, niet normaal. Can't believe the bullshit that went down in the dark zone at the end there. I know. We had it. Everything I told them was dead on. They made us pull out anyway. And we
we left our dead behind. Yeah, we're not supposed to do that. Hang on a second. Look, we don't leave people behind. We're here to make sure this city doesn't get left behind. But the people we're working with, they're just fine with leaving all of us behind if it's convenient. Look, I don't agree with every decision that's been made, but I am saying it's time to leave them behind. Their model doesn't work anymore. If we're smart, we cut it loose before it drags us down, before it kills us. you're talking treason. I'm talking common sense. Look around. There's nothing left to save. The JTF is trying to save a Manhattan that doesn't exist anymore. It is all about power now. Power and survival. They are done, but I am not. And you won't be either. Not if you work with me. Oké, interessant, interessant. Ene laatste video. I think we need to modify the terms. Wow, dat is gewoon Why, Colonel? It seems to be working perfectly well so een far. audiobestand blijkbaar. Support of my people and their gear with field intel you couldn't dream of 6 weeks ago. I get a base of operations, a place on what's going to be the winning side, and the occasional use of your manpower as needed. Not to mention the occasional surface-to-air missile. Or have you forgotten about that chopper in Brooklyn? Look, my people did the dirty work on that op, Bliss, and eliminating Division Senior Command was as much a benefit to you as to me. The last thing either of us wanted was a senior division agent directing a second wave. Hang on, I'm getting feedback on the link. We've been compromised? Looks like it. Cutting the link now. No, don't you. Wow, dat ging blijkbaar over die helikopter die was neergeschoten. Helemaal de eerste... Nee, niet de eerste aflevering, maar een van de eerste paar afleveringen wilden we inderdaad de helikopter instappen die net voordat we instapten ontplofte. Blijkbaar had het daarmee te maken. Oké, laatste audiobestand. You think there's maybe enough virus going around right now? It's all about the leverage. If I've got my hands on the dollar flu starter kit, this green poison that someone cooked up, then certain people are going to be a lot more reluctant to take a run at me. A gun's a lot better for self-defense than a weaponized virus. Stop thinking small. Start thinking possibilities. There's no medical infrastructure anymore. It's the Wild West out there, but less civilized. Being able to turn certain death loose at any time I want puts me in a powerful position. And controlling the core ingredients for a vaccine, that's useful too. So you might kill even more people. Who's gonna notice? It's not the killing, it's the threat of being able to kill. And giving them the hope they might be saved. The way things are breaking down out there, all these different groups carving their own territories out of what used to be civilization. It only makes sense to have an ace in the hole. Oké, ik denk dat dit wel een beetje was voor vandaag. Hier zie je alles wat we allemaal hebben gevonden. Zeker nog niet alles in dit spel. We hebben dus in ieder geval de base of operations helemaal voltooid. En dat ziet er allemaal natuurlijk weer stralend uit. Voor degenen die niet weten hoe je, ja, hoe zeg je dat? Van dat item dat je zo je wapen een kleurtje kan geven. Dat kan je bij deze doen. En hoe dat er dan uit gaat zien is bijvoorbeeld als we hier even kijken. Dan kan je dus je wapen bijvoorbeeld hier door een skin geven. Dat was het. Dus ik heb er al verschillende gekocht. En dan kan je ja, het allemaal wat spannender maken. Dit was het in ieder geval weer voor vandaag. Ik hoop dat ik jullie een goed beeld heb kunnen laten zien van hoe de base of operations eruit ziet. Op het moment dat je die helemaal hebt voltooid. Hier beneden heb je nog een shooting range voor degenen die dat niet wisten. En dan kan je altijd gewoon al je ammo even opschieten op één zo'n gast en kijken hoeveel damage je wel niet kan doen. En je ziet dat het aardig kan oplopen, dus dat is soms wel leuk om even naartoe te gaan. Ik wil jullie in ieder geval weer allemaal super bedanken voor het kijken naar deze aflevering vandaag. Laat me natuurlijk wat jullie ervan vonden, laat me dat weten, dat zou echt geweldig zijn. Door een duimpje omhoog of omlaag te doen, of anders een comment section, of een bericht in de comment section te plaatsen. En de volgende keer, ja, we gaan gewoon veel van deze side missies doen, of main missies. Ik laat jullie natuurlijk weten op het moment dat de nieuwe comment uitkomt. En voor de rest, mocht het zijn dat jullie nog goede ideeën hebben, ja, natuurlijk de Dark Zone, dat is natuurlijk ook gaaf. Laat het me dan weten. Ik zie jullie in ieder geval allemaal graag weer volgende keer. En nogmaals heel erg bedankt voor het kijken.